Woensdagmiddag brak er in Groesbeek een brand uit in een woonhuis aan de burgemeester van Otterhofstraat. Ja, er is een brand ontstaan op het dak van een woning in de kern van Groesbeek. En we waren daar snel bij. En het is inmiddels ook brandmeester. En er waren geen mensen binnen, geen gewonden gevallen. De brandweer rukte met groot materieel uit naar de brand die werd opgeschaald naar groot. De bovenverdieping van het woonhuis brandde volledig uit. Ja, aan de achterzijde, zoals gezegd, stond een schuurtje. Dat heeft ook gebrand. En daarvan is het zeer sterke vermoeden dat het dak bestond uit asbestplaten. En die zijn wellicht dus wat verspreid in het gebied. En er wordt nu onderzoek gedaan naar hoe ver die verspreiding gaat. En vervolgens gaat het opgeruimd worden door een gespecialiseerd bedrijf. Het was een leegstaand pand, dus er was überhaupt geen bewoner aanwezig. De naastgelegen woningen werden uit veiligheidsoverwegingen ontruimd. De woning mag als verloren worden beschouwd. Rond 4:30 werd het sein brandmeester gegeven en konden de tientallen brandweermannen bezig met nablussen.